Wat mij aanspreekt is vooral dat het is een dag heel normaal geweest waarbij je er bijna niet op let dat het er staat en op een gegeven moment verdwijnt het. En zodra het verdwijnt begint het soms op te vallen dat de dingen zo normaal waren. Dus dat vind ik, dat houdt me wel bezig. Hartstikke leuk, dus just naar deze video. In deze video ging ik samen met Marc-Henri Quere op een paard om te zien naar zijn project waarin er oude foto's werden plaatst in het heden. Die hebben bestuit zijn werkplak hier in Obe en dat gaat onder de noemer etalage. Nou, ik vond het in eerste instantie heel erg interessant hoe Marc omgaat eigenlijk met het archief. Want dat vind ik iedere keer interessant om te onderzoeken hoe je bijvoorbeeld bij het Tresor en dat enorme archief wat je daar hebt, hoe je dat eigenlijk kunt hergebruiken en daardoor opnieuw van betekenis kunt laten zijn. Historisch beeld over ongeveer een periode van 100 jaar. Maar ook Tweede Wereldoorlog en jaren 50, 60. Waarin fotografie iets bijzonderder was. Leeuwarden heeft een aantal forums en Facebookgroepen waarbij je dus heel veel foto's voorbij ziet komen. En nou, ik vond het altijd fascinerend wat daar aan beeld voorbij kwam, maar ook aan verhaal. En toen ben ik op een gegeven moment een keer dat archief ingegaan om te kijken van wat er allemaal is. En wat voor verhalen daar nog achter zitten. En ik wou het op een andere manier benaderen. En ik had dit eigenlijk al een keertje ergens anders gezien, hoe die fotografie gedaan werd. En ik vond het wel spannend om dat hier eens toe te passen. Dat gebouw die heb ik dan daar en dan daarna moet gewoon echt dat, nou, dit zie je ook wel gewoon echt iets van nu, dat het staat er bovenop. We hebben inmiddels ook een of andere gekke nieuwe lamp. En dan ga ik op een gegeven moment kijken waar is het perspectief waar die fotograaf heeft gestaan. Hoe kan je dat uitlijnen? Dan ga ik bijvoorbeeld hierboven zie je iets op het dak staan. En dan zie je hier ook een dakraam. En die probeer ik eigenlijk uit te lijnen. Dus als je naar links of naar rechts gaat, gaan die twee lijnen verschillen van elkaar. Dus ik zie eigenlijk dat ik bijna goed sta. Hier ongeveer. Nieuwe boot erbij, is ook leuk. Een coronaterras. Ik wil niet een oordeel geven, maar ik wil wel laten zien wat tijd verandert en hoe het geweest is. Maar ondertussen ben ik ook nieuwsgierig naar waar het naartoe gaat. Kom op, we gaan hier eventjes een beetje middenop staan. Dit is ook wel een beetje jammer geworden, die Douglas. Ja, alle elementen zijn er wel uit eigenlijk, qua ramen dan. Al die boogjes en mooie stenen eromheen. Ja, dakkapelletjes weg. En is het dan ook een idee om dan over 20 jaar weer eens een keer en dan met die ene foto, in die ene foto en dan weer in die ene foto? Zat ik al over na te denken inderdaad. Het zou wel fantastisch zijn. Dan heb je een Inception verhaal inderdaad. Dat is zo vet. Ja, ik weet niet. Ik denk dat het nog, ja, je kan blijven doorgaan. Aan de andere kant denk ik tegen de tijd zou ik wel weer een ander project willen oppakken. Dus ja, ik weet het niet. Dat gaan we dan zien.